Yo, Nintendo fans! Welkom bij een gloednieuwe Super Mario Odyssey video. We zijn ondertussen aangekomen in New Donk City, maar het is donker. Dat is niet goed. In deze serie laat ik je zien hoe je zo snel mogelijk Super Mario Odyssey uitspeelt als een speedrunner. Ik ben geen speedrunner, maar ik vind het gewoon leuk om dit aan jullie uit te leggen. Dus wij gaan beginnen. Daar is het schip van de Broodles, maar daar is ook een of andere gigantische elektrische rups. En die moeten we nu gaan pakken. In de weg daar naartoe pakken we eigenlijk maar 2 manen. Allereerst willen we die kant op. Triple jumpies, alles, hoppakee. We gaan even hier naar boven, zo, hotseflats. En dan hierin, en dan door naar New Donk City. Vind je dit nou vet? Doe dan zeker even een duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. Wat je nu wilt doen is die kant op, daar naartoe. Je wilt hier op dit afdak dingetje springen. Dan wil je die kant op, via de muur en dan zo omhoog het dak op. En het is dus belangrijk dat je dat allemaal op het hoogste punt doet. Het lijkt wel alsof de lastigste jump in al die maps aan het begin van de level zit ofzo. Ja, kijk, we hebben hem. Woe! Vervolgens ga je op dit dak hier overheen. Doe je een long jump. En ga je met Cappy zo. Hoppakee. Eigenlijk wil je dan nog een keer Cappy gooien. Zodat je gelijk hierboven bent. Zodat je dit niet hoeft te doen. Kost toch weer een paar seconden natuurlijk. Backflip tegen de muur. Oh, ja, oké. We zijn er. Het ging niet helemaal volgens plan. Maar we zijn bij de eerste moon. Je wil via Cappy op de muur springen. En dan genoeg hoogte hebben. Zodat je gelijk op het dak kan. Dus ik denk zo en dan daar naartoe en dan zo en dan... Juist, oké, dat is hem. En dan gaan we nu naar dat dak daar springen. Dat doen we door een aanloopje te nemen, zo te vliegen, op Cappy te springen. Deze is niet zo heel moeilijk, dit kan je makkelijk halen. Dan vervolgens hierin, naar boven, helemaal naar boven. En deze moon zou je kunnen pakken. Veel mensen pakken deze moon niet, omdat je die ook later nog kan pakken. Wij volgen gewoon even de guide en we gaan gewoon zo hier naartoe, hier naar binnen. De truc is om gewoon lekker rechtdoor te rollen, hier naartoe te gaan, dan gelijk hier bovenop proberen te springen. Dit kan normaal natuurlijk allemaal weer veel sneller. We gaan hier door. Zo, hoppakee. Yes. En als je dan op dit platform aankomt, dan wil je dat eigenlijk in een triple jump doen. Want dan kan je gelijk via die muur weer naar boven. Nou, als je dat geduld niet hebt, dan kan je ook gewoon dit doen. Dan ben je nu gewoon hierboven. Dan wacht je even een halve seconde langer. Vervolgens wil je via deze muur die kant op naar dit ding. En dan ga je met de controller schudden. Want dan ga je sneller omhoog. Bop, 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 bop. Via de muur door naar de volgende. Ja, oké, dat was niet helemaal volgens plan. Hier weer naar boven. Naar deze toe. En dan wil je zo gaan hangen. Dan laat je los, spring je daar naartoe. En dan via de muur. Ja, via de muur. Dat doe je eigenlijk door op Cappy daar te springen. Dus zo. Erop, dan via de muur. En dan zo hier naartoe. En dan, hoppakee, heb je deze maan ook te pakken. Lekker. Nogmaals, dit kan allemaal veel sneller, hè. Vervolgens spring je op dit platform. Ik draai nu heel even rustig de camera, denk ik. Nee, dat gaat niet. Dat is jammer. Dan wil je hier een rechte jump maken op deze manier. En dan de camera draaien. Oh, en dan wil... Ja, oké, ik was te langzaam met mijn camera draaien. Oké, volgende poging. Zo, en dan zo. Oh, en de camera draait vanzelf. Dat hoef je niet zelf te doen. Oh, dat is chill. Dat is heel relaxed. Dat wist ik niet. We gaan naar buiten. En dan komen we bij de rupsbaas aan. Als we Cappy hierop gooien. Let's go naar de top. Daar zijn we. En deze baas wil je eigenlijk in 2 beurten down hebben als het lukt. Let's go, lelijkerd. Dus we willen zo snel mogelijk zo'n ding hebben. En dan willen we ook zo snel mogelijk nu al deze bollen kapot schieten. Ik weet er nu al niet of ik snel genoeg ben. Ja, zo te zien wel. Dan gaan we nu keihard op hem schieten. Moeten we hem wel blijven raken. Raken. Oké, dit was volgens mij een goede poging 1. Nu wil je eigenlijk in de hoek gaan staan hier. Want als je hier in de hoek gaat staan, dan kan die je niet raken. Dan gaat die voor langs bij je. Dan wil je nu heel snel eigenlijk naar de andere hoek toe. Zodat hij hier ook niet kan raken. Oh, hij kan mij dus wel raken. Oké, niet helemaal lekker getimed blijkbaar. Anyways, waar ga je nu naartoe? Nu ga je hier naartoe. Ja, en dan weet ik niet op welke muur jij komt. Kom jij gewoon weer op deze muur terecht? Ik hoop het. Nee, jij gaat daar naartoe. Ja, jij gaat hier naartoe. Oké, cool. Nu wil je eigenlijk deze bollen al uit de lucht hebben geschoten. Omdat, ja, kijk, dan ben je misschien nog op tijd om het in 2 beurten te doen. Ik ben nu sowieso niet op tijd om het in 2 beurten te doen. Ik ben nu te laat. Ah!
Als je dus nu al die bollen kapot had geschoten, dan had je het in 2 beurten kunnen doen. Oké, hij zit weer op de muur. We zouden hem weer kunnen raken. Ik mis echt al mijn schoten, joh. Dit is echt niet normaal. Ja, oké, die hebben we. Nog 1 bol. Ja, dag! Wat naar. En zo verspil je hier weer veel te veel tijd mee. Let's go. Waarom raak ik die bol niet, jongen? Volgens mij ben ik niet de enige die er moeite mee heeft, hoor. Maar anyway, dit zou het kunnen zijn. Let's go. Maak hem kapot. Oké. En dit dus eigenlijk in 2 beurten. En daar zijn dan de volgende 3 maandjes voor Mario. En zitten we op 5. En nu wordt het eindelijk weer licht in New Donk City. Jee, een nieuwe start voor de stad. En de eerste Power Moon zit gelijk hieronder. Speedrunners gooien altijd dan hier hun cappie. Laten hem draaien en gaan dan alvast hier naartoe. En die doet dat al snel. Zodat ze gelijk in die elektriciteitsding kunnen zitten. Nogmaals, ja, dat soort technieken, dat kan ik allemaal nog niet. Vervolgens ga je naar beneden. Ga je naar New Donkey City. En eigenlijk wat je dan wil doen is heel snel deze man overnemen om hier die Power Moon te pakken. Nou heb ik dus laatst een clip gezien van iemand die dus zo op de scooter ging. Hierin sprong en dan hoppakee. Zo erin klipte in die Power Moon. Go, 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 go. Oké, never mind. Wat je eigenlijk wil doen is gewoon deze guy overnemen. En dan met zijn autootje. Hoppakee, die kant op. Ja, ik beheers dit ook niet. Ik vond dit altijd een van de irritantste Power Moons in heel de game gewoon. Ik snap gewoon niet hoe dit lekker zou moeten werken. Dus hier zou ik ook sowieso veel tijd op gaan verliezen. Daar ben ik bang. Echt, wie deze besturing uitgevonden heeft, jongen. Ik weet niet. Die moet echt even een nieuwe studie game design gaan doen of zo. Want kijk mij struggelen. Altijd met deze Power Moon. Nou ja, we hebben hem. Maar ja, nu wordt het echt leuk. Want nu moeten we hier op dit gebouw zien te komen. Volgens mij kon dat gewoon zo, op deze manier. Dan moet je normaal gesproken niet botsen. Maar dan ga je hier naartoe. Hoppakee. En dan hier zit een maantje. Even ground pounden. En hoppakee. Deze is ook voor ons. Vervolgens wil je proberen om deze te pakken. En jezelf precies op dat bankje daar beneden af te schieten. Ongeveer daar zo. Kijk, hoppakee. Lekker! Goeie timing. Oké, ga maar zitten, Mario. Yes. Hebben we een klein gesprekje met deze man die hier lekker zit te chillen. En hoppakee, de volgende Power Moon is ook voor ons. We zitten al op 9. Vervolgens gaan we daar de hoek om. Dat kunnen we doen door onszelf zo weer af te schieten. Hier naartoe. Lekker rollen, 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 rollen. Oh, of niet rollen. Of nee, sowieso niet rollen. Oké, pas als je hier binnen bent eventueel rollen. En dan, hoppakee, hebben we hier de volgende. Nummer 10. Je hebt een maan in een stalen dwarsbalk. Vervolgens warpen we onszelf hier naartoe. Naar het dak van het stadhuis. Yes, daar zijn we. En als je hier om de hoek kijkt, dan zie je daar zo een vuilnisbak. Die moon willen we nu gaan proberen te pakken door een long jump op Cappy. En dan nog een keer. Ja, oké. En dan volgens mij ground pounden. Yes. En dan hebben we deze ook in de pocket. En dan gaan we vervolgens naar beneden naar die moon die we als eerst hebben laten zitten. Deze zagen we net toen het donker was. En eigenlijk wil je jezelf precies daarop laten vallen nu. Gewoon met een long jump. Zo. En dan wil je gelijk doorspringen naar het dak door Cappy te gooien. En dit was een beetje jammer. Dit was een beetje jammer. Ik stond dus net op die stalen constructie, waardoor mijn cappy ding niet werkte. We willen eigenlijk naar boven in dit gebouw. Dus als je deze net mist, dan pak je gewoon hier beneden. Hoppakee, deze. En dan kan je alsnog helemaal naar boven in dit gebouw. Want deze wilden we eigenlijk net pakken. Maakt allemaal niet zo uit. Kost een paar extra seconden. Nu willen we hier naar boven in de top gaan klimmen. Ik weet niet hoe dit gebouwtje heet, maar je moet je zeg maar hier zo op die randjes. Zo. Oh. Zo, klim, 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 klim. Klim verder. Klim nog verder, klim nog verder. En dan hebben we hier een Power Moontje. Helemaal op de top. Volgens mij zit het hoogste punt in de game. Tenminste, ja, sowieso wel hier in New Donk City. Dan zie je daar de volgende Power Moon in het zwembad. Let's go. Ik hoop dat ik hem haal. Ja, ik haal hem sowieso. Kan ik hem gelijk in één keer uit de lucht pakken ook? Ah, nee! Dat was wel de bedoeling. Nou, dan moet het hier via deze parasol. Hoppakee. Glanzend boven het zwembad. En de volgende die is dan weer hier beneden. Dus even kijken of we deze in één keer kunnen fixen. Dat is volgens mij hier. Ja, nice! Hoppakee. Lekker. Oké, dit gaat goed. Voor de volgende moon wil je hier naar beneden.
Kijk, waar zat het? Voor de volgende moon wil je hier naar beneden. Want je wil eigenlijk daar naartoe. Ah! Probeer dat zoveel mogelijk te voorkomen. Dat je op de grond valt terwijl je van grote hoogte valt. Want dat kost ook weer even. Hier zitten twee moons. De eerste zit gewoon aan het einde van deze mensenmassa. Die moeten we volgens mij op tijd zien te halen. Maar dat gaat wel lukken als je gewoon hier langs de zijkant een beetje begint te rollen. Dat moet allemaal niet zo'n punt zijn. Rollen, bollen, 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 bollen. Hier springen en hoppa. Dan heb je deze ook te pakken. Een weg door de menigte. En dan moeten we er eigenlijk nog eentje zien te vinden hier. En die tweede moon vind je dus door niet door deze buis te gaan, maar hier op dit dingetje te springen, hier naar boven te gaan, dan op dit te springen. En dan moet je nu met B springen. Dat is een beetje verwarrend. Normaal zou je denken dat je met A moet springen, maar ja, je moet met B springen en dan moet je eigenlijk hier naar boven. En als je een keer misspringt, dan kan je corrigeren met Cappy. En dan hebben we er nog drie te gaan. En het snelste is eigenlijk om dan deze uitgang te nemen hier. De uitgang waar we ook door binnenkwamen eigenlijk. En als je dan hier naar buiten komt, dan wil je zo snel mogelijk naar de burgemeester, want dan ga je de quest activeren waarbij je op zoek moet gaan naar zangers, zangeressen, muzikanten eigenlijk. Je drukt even heel snel op A, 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 A. Dan kan je hier deze oppakken, want deze zit hier gewoon letterlijk naast. Super chill. Dankjewel meneertje de drummer. Hoppakee. Dit animatietje duurt even wat langer. Dankjewel. Nog twee te gaan. En dat moeten we heel snel hier naar buiten. Want we willen helemaal geen feestje gaan bouwen eigenlijk. Ik rol weer tegen een randje aan. Ik moet dat rollen echt nog even fixen. Oké, rollen, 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 rollen. Nee! Ik kan echt niet rollen. Als je tips hebt voor rollen, laat het me weten. We moeten in ieder geval hier naar dit elektriciteitsding. En nu gaan we eens even snel erin. Hoppakee. We bouncen eventjes op deze gigantische robot. Hatseflats, want die heeft namelijk de eerste van de twee laatste Power Moons. Het schat in het schroot. En dan ga je snel naar deze muzikant, want die staat hier. En dan kan je de laatste Power Moon oppakken in New Donk City. Yeah! Lekker! En het laatste wat we moeten doen is heel snel warpen terug naar de Odyssey. Want we zijn er klaar voor. We hoeven heel dat concert niet te doen hier in New Donk City. Als je genoeg manen hebt, dan hoeft dat niet. En als je dit snel wil doen, dan moet je ook vooral dat niet gaan doen. Hoppakee, Cappy erop. 20 maandjes in de pocket voor de Odyssey. Let's go naar het volgende kingdom. En dat volgende kingdom, jongens, dat zit er hier aan te komen. En je ziet het al, het is daar koud. We kunnen namelijk naar het sneeuwrijk, maar eventueel ook naar het strandrijk. Laat me weten in de comments welke jullie vinden dat ik eerst moet gaan doen. En vergeet sowieso niet dat duimpje omhoog te doen en te abonneren, want daar help je mij heel erg mee. Ik hoop dat jullie dit weer een vette uitlegvideo vonden. Laat het weten in de reacties. En dan zie ik jullie gewoon bij de volgende video. Mazzel!